Yes, het zo te dansen, Rajiv. Hoe heb je dat gezien? Tuurlijk kan ik het zien. Maar we zijn terug. Welkom bij een andere aflevering van Innovate Sranan. Rajiv, hoe is het om weer terug te zijn? Ik ben blij dat we terug zijn. En we hebben heel veel goede reacties gehad van de vorige aflevering. En we zijn natuurlijk, ik ben heel erg verheugd om weer hier te zijn om to have this conversation with all the viewers en ook met onze gast straks. Hoe gaat het met jou, Diego? Ik denk dat een aantal mensen ook willen weten hoe het met je gaat. Met mij gaat het prima. Ik denk gisteren hadden we ook een hele goede sessie. Dus even quick updates voor de mensen die lang niets van ons hebben gehoord. Alvorens ik dat doe, Rajiv, kan je even in de back-end checken. Er is iets met die Facebook-verbinding. Voor mij zijn de mensen van Facebook weggevallen. Oh, shit. Wel, de mensen die het missen, go to YouTube. We're live on YouTube. Yay! Right. Anyways, we checken dat zo meteen. Maar gewoon om quick te updaten. We hadden gisteren een tweede aflevering van City. Dat is Suriname's Ecosystem Tank Insights. En gisteren hadden we het over business ethics en funding. Dat was een hele interessante sessie. We hadden Derek Curry, die het over waarde en normen had. Miguel Rodriguez met zijn startup Right Eats. En ook de banking sector hadden we twee dames van de Finabank die ons daarover meer vertelden. En vandaag, speaking of banking, gaan we ook een ander type bank over hebben. Maar in de afgelopen aflevering, 2 weken terug, hadden we ook de NOB. Die aflevering is al terug te bekijken op YouTube en Facebook. Dus als je die hebt gemist, check that one out. En ook nog, vergeet niet onze innovation community te joinen op LinkedIn. De QR-code is nu op het scherm, dus als je even snel wil scannen, maar je kan ons ook gewoon snel searchen op LinkedIn. Dus hier even wat sfeerbeelden van gisteren. Volle zaal daar bij Dobro. Leuke setting. Dus dat was een hele interessante sessie. En de mensen die er aanwezig waren, hebben ook flink van genoten en kunnen netwerken vooral. Maar wat hebben we vandaag, Rajiv? Ja, wat hebben we vandaag? Makkoketje. We hebben een heel speciale gast van de IDB en particularly IDB Lab. Shout-out naar alle kijkers die er nu zijn. Dank dat jullie intunen. En de mensen die straks terugkijken, blij dat jullie dat ook doen. We hebben eigenlijk een speciale gast, zei ik ook al. We gaan praten over innovatie, over inclusion, maar vooral wat de mogelijkheden zijn voor Suriname. Dit alles past in het groter plaatje van Innovate Sranan. En dat betekent simpel dat we verbeteren en to improve to another level. Toch, Diego? Yes. Ik denk dat we onze speciale gast direct in beeld kunnen brengen. Of wait, should I introduce her first? Yes, please introduce her and I'll try to fix our Facebook connection while you get her on stage. I'll introduce Shreshta. This one is in English. So Shreshta is an implementation and change management specialist. Since 2018 werkzaam. Oh, I went from Dutch to English to Dutch. Sinds 2018 werkzaam als consultant bij de Inter-American Development Bank. En daar ondersteunt ze in de operaties en ook analytics met ook interventions om de groei voor Suriname, de private sector in Suriname te stimuleren. Maar ze heeft een speciale focus op de IDB Lab of bij de IDB Lab en Compete Caribbean II. Ze heeft aan zoveel private sector projecten gewerkt door de jaren heen en ze heeft een degelijke ervaring, een dosiservaring in deze sector opgedaan. En ze heeft een aantal onderzoeksprojecten ook geleid, vooral op het gebied van private sector ontwikkeling.
Voornamelijk bij de Department of Business Management bij de Anton University of Suriname. Dat heb ik heel snel gewoon on the fly vertaald. Ik wil graag naar voren halen Shreshta. Oh, let me press that button. Yeah. Welcome, Shreshta. Hi, Rajiv. Hi, Diego. Thank you. Thank you for making time for us. En vooral ook de kijkers die straks met vragen zullen komen. Shreshta, heb ik een goede introductie gedaan of zijn er wat noodzakelijke correcties? Nee hoor, helemaal niet. De introductie was prima. Okay, Shreshta. Welcome in Innovate Sranan, een speciale webseries vanuit Silicon Dorp. Voor elke gast, los van de formele introductie, hebben we altijd een icebreaker question. So, and Shreshta, maybe you already know the question, but ik ben benieuwd naar je antwoord. Shreshta, what is jouw superpower? Ja, oké. Dat is een interessante vraag. Eentje dat ik nooit eerder gesteld heb gekregen, om eerlijk te zeggen. Maar als ik daarop antwoord zou moeten geven, zou ik dan... Mijn antwoord zou zijn... my superpower would be to be able to very quickly determine the potential, the innovation potential of a project. Door mijn werk bij de IDB, zeg maar de afgelopen 5 jaar, en ook specifiek IDB Lab, waar innovatie staat, heb ik een soort sixth sense kunnen opbouwen voor wat betreft innovation projects. Als ik een project onder ogen krijg, kan ik heel snel nu een assessment maken wat de potentie is van het project. En soms ook kijken naar de core van het project. Of dat potentie heeft, maar misschien in een ander jasje dan zoals het wordt gepresenteerd. Want dat is soms ook wel het geval. Ik bedoel, heel vaak nemen we projectvoorstellen over just the way they are presented to us. Vaak geven we eigenlijk onze eigen twist eraan. Natuurlijk afhankelijk van onze strategische doelstellingen. And to be able to assess that core of the innovation project en het gieten in een jasje, zodat het relevant is voor Suriname, maar ook voor IDB. I would say that, yeah, that's my answer. I really love that answer. I really love it. Wow, amazing. Diego, you're silent. Ja, I'm just fixing a Facebook connection. Dus onze Facebook moet nu weer in orde zijn. Dus voor de mensen die... Ja, ik had in het begin ook wat issues met internet streaming. Het was een beetje aan het laggen. Dus ik hoop dat het nu wel helemaal in orde is. Yes. Ja, nee, maar mooie superpower. Echt één dat we eigenlijk onderschatten. Een goede assessment kunnen maken om de potentie van iets te kunnen zien. Al andere mensen dat nog niet zien. Of in een andere jasje te kunnen zetten. En ik denk dat we dat ook nodig hebben met al de goede ideeën die mensen hebben. En soms nog niet doorhebben wat voor impact het kan hebben. Dus ik ben blij Shreshta hier te hebben. I think it's time to kick it off. Laten we het overdragen even aan Shreshta om het aan het vertellen over IDB Lab en wat de mogelijkheden zijn. So, Shreshta, aan jou het woord. Oké, perfect. Dankjewel. Jullie zullen hier
zien staan. Dat is omdat we dit jaar eigenlijk 30 jaar bestaan. Dus vandaar is our celebration year. Dat zul je op al onze slides terugzien. Iedereen kan de slides zien. Er is geen issue wat Yeah, dat we can see betreft. the slide. Even checken. Want ik ben even weg van. Ik ben nu even gewoon in mijn presenters mode. Yeah. Laat me starten met een introductie van de IDB Group. Omdat ik heb gemerkt door de jaren heen dat mensen eigenlijk niet veel afweten van de IDB Group. Ik kan beginnen door te zeggen dat de IDB Group gezien kan worden als de belangrijkste bron van ontwikkelingsfinanciering voor Latijns-Amerika en het Caribisch gebied. En onze motto is waarschijnlijk wel bekend, Improving Lives. En dat betekent dat we helpen leefomstandigheden te verbeteren door financiële oplossingen en ontwikkelingsexpertise te bieden aan onze klanten in de publieke, maar ook de private sector. En de IDB Group zelf bestaat uit 3 dochterondernemingen. Je hebt de IDB, de bank, zoals de meeste mensen die wel zullen kennen. En die onderneming richt zich dus voornamelijk op de overheid, projecten, financiering, technische assistentie naar de overheid en publieke sectororganisaties. Daarnaast heb je 2 ondernemingen binnen de IDB Groep die zich richten op de private sector. En die zijn IDB Invest en IDB Lab. Het verschil tussen beide is dus dat IDB Invest zich echt focust op de corporate side van de private sector. Hun klantenbestand bestaat dus uit ondernemingen zoals Schooldiepsing, Fernandes. Aan dat soort ondernemingen moet je denken wanneer we praten over IDB Invest. Hun financieringsoptions zijn ook dus specifiek getarget op dat soort ondernemingen. Hun ticket size bijvoorbeeld begint bij ongeveer 2,5 miljoen US-dollars en daarboven. IDB Lab daarentegen richt zich op wat wij noemen disruptive innovators. En disruptive innovators kunnen eigenlijk zijn MSME's, startups, maar ook stichtingen en NGO's. Dus onze targetgroep is veel breder. Onze financieringsopties en andere opties voor samenwerking die we aanbieden, is dus ook veel breder vanwege onze targetgroep. Ik zei het eerder al, maar ga het even weer herhalen. IDB Lab kan gezien worden als innovation laboratorium van de IDB Group. Omdat we projecten financieren die als kern hebben het testen van innovatieve manieren om inclusieve groei mogelijk te maken. En hierbij richten we ons op 2 ontwikkelingsprioriteiten in de regio. Benefit poor and vulnerable populations and activate dynamic engines for inclusive and sustainable growth. Met andere woorden, onze projecten moeten ten goede komen van de meest kwetsbare groep in de samenleving, wat wij noemen onze last mile clients. En tegelijkertijd kijken we ook naar ideeën die kunnen functioneren als motoren voor duurzame groei. En om dit alles te kunnen realiseren, mobiliseert IDB Lab financiering, kennis en verbindingen om innovaties te testen en ook de ecosystemen te ontwikkelen waarbinnen deze innovaties kunnen gedijen. Hierdoor zouden we dus ook kunnen stellen dat IDB Lab economische en sociale inclusie stimuleert door middel van onze projecten, waarbij er werkgelegenheid wordt gecreëerd, productiviteit van bedrijven wordt bijvoorbeeld verbeterd, toegang tot essentiële diensten worden uitgebreid, terwijl we tegelijkertijd ook aandacht besteden aan de climate crisis en gender- en diversiteitsgaps proberen aan te pakken. Er zijn natuurlijk een aantal focusgebieden
waar we ons op richten. En die kunnen jullie zien op deze slides. Het gaat om agriculture and natural capital, essential infrastructure services, education, talent and employment, health and financial inclusion. Dat zijn onze 5 focusgebieden, onze 5 verticals, zoals we dat noemen. En tegelijkertijd hebben we als cross-cutting issues, en dit zijn cross-cutting issues door de hele IDB-groep heen, climate crisis en gender and diversity. Binnen dit kader proberen we dus nieuwe technologieën en bedrijfsmodellen te testen en ook entrepreneurship ecosystems te ontwikkelen. In een van de vorige slides hebben jullie kunnen zien dat onze value proposition bestaat uit financiering, kennis en connectie. Ik ga nu even kort in op elk van deze 3 punten. Als we dus kijken naar financiering, IDB Lab financiering, met onze financieringsopties proberen we elk stadium van de innovation cycle te helpen. Als je dus kijkt naar de slide waarbij we een ecosystem hebben weergegeven, met name een innovation ecosystem, dan proberen we elke stadium daarin te targeten. We bieden aan pre-seed, seed capital, early stage options, early scaling stage options ook. En eigenlijk kun je zeggen dat IDB Lab functioneert als een platform voor de rest van de IDB Groep voor proof of concepts, experimenten, investeringsopties voor innovaties in een vroeg stadium, die later kunnen worden gescaled door de IDB Invest of andere externe partners. En het is ook goed even hierbij te vermelden dat de IDB Groep de enige multilaterale ontwikkelingsbank is met de welke zich volledig toelegt op het bevorderen van innovatie op regionale schaal. Een andere optie voor financiering vanuit IDB Lab bestaat uit onze challenges. Elk jaar hebben we 2 of 3 challenges. En dat zijn dus open calls voor projects, waarbij je projectideeën kan indienen via onze website die in aanmerking kunnen komen voor funding. Dit zijn voorbeelden van project calls die we hebben gehad. Beyond Tourism was vorig jaar. Digital tokens for biodiversity as well. Dit jaar hebben we waarschijnlijk een jaarlijks terugkerende call voor proposals en dat heet Blue Tech for Waste. Dat zie je ook hier staan. Als we nu kijken naar de tweede en derde poot van onze value proposition, knowledge and connections, hebben we dus ook, we bieden niet alleen financing, financial resources, maar ook kennis en we kunnen ook connecties leggen met onze en tussen onze partnerorganisaties. We doen aan kennisontwikkeling, zoals ook de rest van de IDB-groep, waarbij we verschillende publicaties jaarlijks hebben op het gebied van verschillende zaken die van belang zijn voor een innovation ecosystem. Daarnaast hebben we een aantal platforms ontwikkeld waarbij we onze projectpartners, maar ook andere externe partners bij elkaar brengen om van gedachten te wisselen, maar ook te kijken hoe ze ook samen kunnen werken. We-exchange bijvoorbeeld is daar één van. Het platform focust zich voornamelijk op women-led innovative business models. En als we kijken naar partnerships, dan hebben we wereldwijd partnerships met verschillende organisaties, waarvan er net enkele voorbeelden hier staan aangegeven en die we dus ook eigenlijk bij elkaar brengen samen met de partners van onze projecten to scale up de innovations waarmee we bezig zijn.
Om een general idea te hebben van de impact van IDB Lab wereldwijd. Als we kijken naar de afgelopen 5 jaar, hebben we ongeveer 30 miljoen kwetsbare groepen, of nee, ik moet niet zeggen groepen, kwetsbare mensen bereikt en ongeveer 5 miljoen MSME's. Als we kijken naar onze projecten tussen 2019 en 2021 was 61% daarvan gericht op poor and vulnerable. Zelfde aantal op gender equality, 29% op climate crisis en 48% kwam van wat wij noemen small countries or small and island countries, waar Suriname onderdeel van is. En nou, ik denk dat dit het meest interessante is voor de mensen die de webinar volgen. How to partner with us. Er zijn verschillende manieren waarop je dat kan doen, maar voor Suriname wil ik echt wel focussen hier op partnering with us through projects. En zoals ik al eerder aangaf, IDB Lab biedt een breed scala aan financieringsproducten om onze klanten beter te kunnen ondersteunen. En ons doel is om belangrijke financiering gaps te overbruggen voor innovatieve start-ups en bedrijven die inclusie en systematische veranderingen in onze regio stimuleren. Er zijn tutorials op onze website met video's hoe je kunt applyen, hoe je een projectvoorstel kunt indienen, maar heel globaal aangegeven. Ik ga later mijn contactgegevens delen, mijn e-mailadres. De eerste stap is meestal dat ik een projectidee ge-mailed krijg. En dat ik dan daar een assessment maak based on onze strategische doelstellingen voor het jaar, onze country strategy met Suriname en ook natuurlijk innovatiepotentie van het project. Als het project past binnen ons raamwerk, dan starten we met wat we noemen origination van het projectidee. Daarna gaan origination betekent dat, laten we zeggen, de laatste stap van origination fase is dus dat we een project pitch proposal moeten hebben opgesteld dat gepresenteerd kan worden aan ons leadership team. Ons leadership team bepaalt dan op basis van de project pitch of zij akkoord gaan met het projectvoorstel of niet. Wanneer zij groen licht geven voor het projectvoorstel, betekent dat er geld wordt vrijgemaakt uit ons budget om te investeren in het project. En dan starten we met project design, waarbij we dus echt de lijvige projectdocumenten samen met de partner ontwikkelen. Want uiteraard, als je klantengroep bestaat uit stichtingen, NGO's, MSME's, start-ups, kan je niet van hun verwachten dat zij alles zelf doen. Daarom spelen wij ook een heel actieve rol bij project design, waarbij wij meestal de lead nemen en onze partner begeleiden door het hele proces heen. En ja, nadat de project design documenten zijn opgesteld, wordt het nog een keer voorgelegd aan ons bestuur, aan onze boardmembers voor goedkeuring. En nadat zij daarvoor groen licht hebben gegeven, dan pas start project execution. En wat zijn nu de requirements? Als iemand een projectidee zou willen opsturen, waarnaar moeten ze kijken? Eerste is, ik zei het al, ik ga het weer herhalen. We are an innovation laboratory. Dus het meest belangrijke punt is de innovativeness van het projectidee. Met andere woorden, welke nieuwe disruptieve modellen of technologieën maakt het project mogelijk? Denk bijvoorbeeld aan AI, blockchain, robotics, Internet of Things, big data. Ik moet wel hierbij even erbij vermelden, als we praten over innovation,
kijken we wel naar innovation binnen country context. Want iets dat innovatief is voor Suriname, hoeft niet innovatief te zijn, bijvoorbeeld in Brazilië. Maar dat wil niet zeggen dat het niet belangrijk is voor Suriname. Tweede waarnaar we kijken is impact to achieve scale. En daarbij kijken we voornamelijk naar hoe de voorgestelde oplossing, hoe voorgestelde projectidee een transformerende impact kan hebben op het op het leven van onze kwetsbare last mile clients en ook natuurlijk het milieu. Derde punt is, it needs to be thematically aligned with IDB Lab's priorities. Dat betekent dus dat het lijn moet zijn met de 5 verticals die ik in de vorige slides heb aangegeven. Verminderen van armoede, economische inclusie, bevorderen van diversiteit, gendergelijkheid, ecologische duurzaamheid. Daarna kijken we ook naar de geographic alignment als de project partner, of laten we het zo zeggen, degene die het projectvoorstel indient, moet wel een organisatie zijn gevestigd in Suriname of in een van de IDB-groep lidlanden. We kijken ook naar of het projectidee een clear path heeft to achieve sustainability. Met andere woorden, niet als IDB Labs financiering stopt, dat het project ook ophoudt. Het moet duurzaam kunnen zijn. En vaak helpen we onze klanten ook hierbij door een project component in te bouwen in het project dat specifiek getarget is op onderzoek te verrichten naar hoe het projectidee verduurzaamd kan worden middels een businessmodel bijvoorbeeld. We kijken ook en we assessen ook de implementation capacity van de partner met wie we samen gaan werken. We kijken naar het track record van de organisatie, omdat natuurlijk dat een belangrijke indicator is voor succes van het project. En we vragen ook counterpart resources. We hebben verschillende financieringsopties. Ik gaf het eerder al aan. We hebben leningen, afhankelijk van natuurlijk in wat voor stadia van de innovation cycle de organisatie of het projectidee is. Maar we hebben dus leningen en grant options. En we vragen counterpart resources voor beide. Ook de grant options. We financieren nooit 100% van de project value. Meestal afhankelijk nogmaals van het projectidee en om wat voor soort stadium het gaat, kan het zijn dat we vragen 50-50 counterpart resources. Laten we zeggen, als wij bijvoorbeeld inkomen met een minimaal bedrag van $150,000, dan vragen we van de partner dat zij ook inkomen met een bedrag van $150,000. Daarvan, schrikken jullie niet, daarvan hoeft niet alles in cash te zijn. Een deel mag in kind zijn en een deel mag in cash zijn. Ik ga nu even heel specifiek in op IDB Lab in Suriname. Sinds 2002 ondersteunen wij de particuliere sector in Suriname en in de loop van de jaren hebben we ongeveer 23 projecten gefinancierd met een totale projectwaarde van ongeveer $24 miljoen. Ons huidig portfolio bestaat uit ongeveer 8 operations op diverse gebieden. En dit zijn foto's van enkele van de projectideeën die we hebben gefinancierd. En het zou echt veel te lang duren om uitvoerig in te gaan op allemaal. Ik heb dus gewoon 3 geselecteerd die ik heel kort zal belichten. Eerste project heet Community Conservation of Mangroves. En het gaat eigenlijk om het piloten van een community conservation model als het gaat om het behoud en beheer van mangroven.
We waren indertijd bezig binnen de IDB om samen met de overheid dus te kijken naar een regionaal mangrovenproject dat zich specifiek richt op rehabilitatie en herbeplanting van de mangrovenbossen. Ik bedoel, we kennen allemaal, denk ik wel, de issues met de mangrovenbossen en de invloed dat dat heeft op um, op climate change as well. Maar binnen het project was er dus een missing component. En de missing component was dus dat de communities die het dichtst bij de mangrovenbossen leven, dat die niet als zodanig waren meegenomen. En daar hebben we dus via IDB Lab hebben we daarop proberen in te spelen door dit project te ontwikkelen. Want je kan natuurlijk wel de mangrovenbossen te proberen te rehabiliteren of de bomen zelf herbeplanten. Maar wanneer je de community zelf niet leert hoe duurzaam om te gaan met de mangrovenbossen, dan is het eigenlijk bijna water naar zee dragen. En vaak is het gewoon een question van education van de mensen, maar ook om ze andere opties te bieden voor sustainable livelihoods. Want als je bijvoorbeeld kijkt naar de dorpen die het dichtstbij zijn van de mangrovenbossen, zij gebruiken de mangrovenbossen voor hun sustainable livelihood. Ze gebruiken het om te vissen, voor seafood, krabbenvangst. Ze gebruiken de parwa mangroven voor honing, maar soms gebruiken ze het ook gewoon als hout. En je moet ze dan dus ten eerste leren hoe ga je hier duurzaam mee om, maar ook alternatieven aanbieden van oké, maar dit hoeft niet je enige bron van inkomsten te zijn. Er zijn ook andere mogelijkheden. Dat is dus waar dit project zich op heeft gefocust. En we hebben ook speciaal aandacht besteed aan studenten om hun te een education te geven over het belang van de mangroven. En met name of in het bijzonder het belang van mangroven voor Suriname. Zodat we daarmee ook je kan zeggen, een next generation of climate change agents eigenlijk aan het kweken zijn. Dit is een ander project, Precision Farming. En dit project is ontwikkeld om de kleine rijstboeren in Suriname, met name in Nikeri, te helpen. Ik denk dat we allemaal wel weten dat de, de grote rijstboeren gebruiken vliegtuigen voor bespuiting, besproeiing, soms ook het planten van rijst. Maar de kleine rijstboeren doen dat veelal gewoon met de rugspuit, op de rug, met de rugspuit. En dat brengt volgens diverse onderzoeksrapporten een aantal health issues met zich mee. Ten eerste gebruiken ze vaak niet de nodige equipment om zichzelf te beschermen. En daarnaast gebruiken ze ook en maken ze ook hun eigen gevaarlijke mix van cocktails. Dat kan in het water terechtkomen en dan ook gaat dat door met het water mee naar de kustvlakte, kan vegetatie daar aantasten. Dus er waren een aantal issues waar verschillende onderzoeksrapporten op wezen. Met dit project hebben we dus geprobeerd om de boeren een alternatief aan te bieden door middel van drones. Deze drones hebben elektrostatische sproeiingssystemen bevestigd eraan, waardoor
er geen spillage plaatsvindt, want de electrostatic spring mechanism interacteert met de rijsthalm, met de individuele rijsthalm zelf, waardoor als je iets sproeit, dan kleeft hij automatisch vast aan de individuele rijsthalm. Ze kunnen het van afstand uit besturen. We hebben met dit project eigenlijk ook geïntroduceerd meer organic bemestingmateriaal in plaats van de chemische cocktails, de gevaarlijke chemische cocktails. En we hebben ook geïntroduceerd data mapping, ook middels de drone, zodat je eigenlijk ook data kan verzamelen dat ten goede kan komen, niet alleen voor de kleine rijstboer, maar eigenlijk voor de hele sector en ook voor de overheid, wanneer zij policies zouden moeten maken om de sector te helpen. Ik ga nu even snel verder met het laatste project dat ik wil highlighten. En dat is wat wij noemen HYPE-project. En de HYPE staat voor Testing a Hybrid Model for Remedial Learning and Re-engagement of Students in Suriname. Dit project is ontstaan tijdens de COVID-periode, waarbij we zagen eigenlijk wat voor challenges onze education sector had om de studenten gemotiveerd te houden, engaged te houden, maar ook om lesmateriaal te disseminaten naar ze. Wat we dus eigenlijk is een pilotproject. En het wordt gepilot voor maths curriculum, leerjaar 9 en 10. Er zijn 3 dingen die we doen met dit project. Eerste is dus maths curriculum omzetten in videomateriaal dat aanvullend gebruikt kan worden op lesmateriaal dat behandeld wordt in de klas. Het is geenszins de bedoeling om de normale klassensituatie te wijzigen of daar enige verandering aan te brengen. Laat me dat duidelijk zeggen. Het is aanvullend materiaal. En daarnaast ook het ontwikkelen of het gamifyen van maths curriculum. Daarnaast kijken we ook naar het piloten van learning clubs, after-school learning clubs. En voor deze pilot hebben we geselecteerd 3 topics voor de learning club. Artificial intelligence en robotics, well, basically STEM. Tweede learning club is gericht op youth development en een derde op entrepreneurship. Het is eigenlijk om jullie zo'n beetje een idee te geven van IDB Lab, wat de mogelijkheden zijn, wat we allemaal aan het doen zijn in Suriname. En dit zijn mijn contactgegevens, just in case somebody is interested in reaching out with a project idea, please feel free. And then I'm handing it over back to you, Rajiv. Thank you. Eigenlijk, ik zie go een ahead. vraag in de comments gelijk. Of alvorens we naar onze vragen gaan, denk ik. Ja, laten we de van vraag in de Michael. comments direct pakken. Michael vroeg, worden er ook assets als onderpand gevraagd? Oh nee. Ik zal de ring anders Laat me dat direct. We werken niet als een commerciële bank. Michael was het. We vragen geen onderpand. Nee. We zijn een development bank. Als ik praat over counterpart resources, want ik denk dat daar een beetje een verwarring is ontstaan. Als we praten over counterpart resources, dan vragen we als counterpart resources of geld of je tijd en energie. En dat is wat we bedoelen dus met in-kind.
zoals ik al eerder aangaf, het kan 50-50% zijn. Om even verder te gaan met het voorbeeld van 150.000 dat ik aangaf. Als wij inkomen met 150.000 en we vragen 150.000 van de partner, onze klant, dan kan 75.000 kan in cash zijn. Maar dat hoeft niet te zijn uit eigen middelen van de partner. Ze kunnen ook op zoek gaan naar andere investeerders of andere financiers die zouden willen investeren in het project. En 75.000 kan in kind zijn. Dus bijvoorbeeld dat je gaat gebruiken als je zelf bijvoorbeeld je vervoer gebruikt, computer, andere resources, dat omgezet kan worden in tijd en energie. Dan zou dus dat ook mee kunnen gelden. Ik hoop dat het nu duidelijk is. Nee, hij zegt dat het duidelijk is, ja. Oké. Nee, maar thank you for clearing that up. Ik vroeg me bij de toen je misschien kunnen even daarop weer inzoomen, Diego, de presentatie van Shreshta, speciaal de thematic areas. Misschien kunnen we gewoon even inzoomen op de thematic areas. Oké, laten we teruggaan naar de slide. Ivar, hij is een beetje aan het... Hij is vast hier, oké. Juist, deze. Ja, deze hier bedoel je, hè? Yes. The thematic areas. Dus waar plaatsen we de development of entrepreneurship ecosystems in het geheel? Is dat zelf ook een thematic area? Of zijn het... Zo moeten we dat even plaatsen. Oké, development of an ecosystem kan gelden voor elk van deze areas. Dus je kan een ecosystem developen binnen agriculture en natural capital, of binnen health of financial inclusion. Dat is niet gebonden aan geen van deze. Het is gewoon overkoepelend. Dat we dus kijken naar ecosystems binnen elk gebied. Oké. Very interesting. En als er gebieden zijn buiten dit, die genoemd zijn, het creëren van innovatie-ecosystemen buiten de categorieën, is that something that would also be interesting to you guys or not? For example, art, als we zouden noemen, arts, culture, fashion. Als we die vertical willen gaan empoweren in Suriname. Dat valt onder een van deze verticals. Dat valt onder education, talent en employment. En met name talent en employment. Oké. Ja, dus het is verder gespecificeerd. Maar gewoon om het simpel te houden, laat ik dus gewoon even dit zien. Maar het lijken wel vijf lijken misschien niet zoveel, maar it involves a whole lot more. Het is dan... En als we zouden praten over vrouwelijk ondernemerschap, en dat is een vraag die is binnengekomen, zouden dan die kunnen plaatsen in gender and diversity, right? Wel eigenlijk twee. Het zou gaan, wel afhankelijk van ook vrouwelijk ondernemerschap op welk gebied. Als het bijvoorbeeld gaat, we zijn nu bezig met een project dat is afgelopen maand goedgekeurd. En dat kan ik gewoon als voorbeeld gebruiken. En dat heet Reset. Reigniting Empowerment of Tribal Women in Suriname. En daar kijken we met name naar de cassava value chain. Als ik dat project als voorbeeld gebruik, dan target het bijvoorbeeld agriculture and natural capital, want het is cassava. Het target education, talent and employment, want het biedt werkgelegenheid aan. En het target gender and diversity, want het is gefocust op vrouwen. Dus het hoeft niet per se alleen één van deze gebieden te targeten. Vaak is het een mix, een combinatie van verschillende dingen. Oké, en als het, stel dat het ook gaat nog steeds om vrouwen stel uit verschillende geografische gebieden, maar dan van verschillende sectoren. Is dat ook iets interessants? Want je gaf net aan een voorbeeld van één specifieke value chain, maar wat als het nu
Not as one specific value chain is, maar echt gewoon divers. Oh, helemaal, want dat valt dan onder de ecosystem. Oké, got it. Ik denk dat we daarmee ook de vraag van Leander hebben beantwoord. Dankjewel Leander en Michael voor al de vragen tot nog toe. Maybe a step back, want dat is de vraag die we ook hebben voorbereid. Dat is, wie kan allemaal indienen? Wie kan een project indienen, kan een bedrijf indienen, mag een stichting indienen, wat. Want we hebben het nu specifiek over de grants, right? Oké. De grants zijn voornamelijk voor stichtingen en NGO's en bepaalde type bedrijven. Als het gaat om een bedrijf, bijvoorbeeld, laten we het noemen een start-up. Een start-up heeft een innovatief productidee en ze hebben resources nodig om een prototype te maken voor hun idee. Dan zouden ze in aanmerking kunnen komen voor een grant. Daar zijn dan wel voorwaarden aan verbonden. Bijvoorbeeld de grant ligt vaak tussen de $20,000 voor een prototype product en maximaal $100,000. De counterpart resources bij de prototype producten verschillen ook. Het kan bijvoorbeeld gaan om, wij komen in met 70% van de resources en de counterpart moet inkomen met 30%. Remember, ik ga tijdens aan producten echt en stadium van V-cycle het project of het bedrijf zelf zit. Zou je dat laatste even kunnen herhalen? Je brak eventjes af. Oh, ja, sorry. Ja, remember. Ja, ik ging gewoon even terug naar een van de slides waar ik dus aangaf dat onze producten zijn getarget. De financieringsproducten die we aanbieden zijn getarget specifiek op in wat voor stadium van de innovation cycle een projectidee of een bedrijf zich bevindt. Dus prototype is meestal fase 1. En dan is meestal een start-up. Je kan niet echt een heavy lening gaan aanbieden. De absorptiecapaciteit bestaat er ook niet vaak. Dus dan kunnen we dan voor zo'n bedrijf wel een grant geven, maar onder de voorwaarden die ik dan eerder aangaf. Ja, dan is het een grant van 20k, 70 komen jullie in en 30% komt de andere partij in. Even misschien van mijn zijde een domme vraag. Maar zou je absorptiecapaciteit kunnen uitleggen en hoe dat wordt bepaald als jullie kijken naar... Oké, ja. Is helemaal geen domme vraag hoor. Geen enkele vraag is dom, alleen de vragen die je niet stelt. Absorptiecapaciteit, wat ik daarmee bedoel is, kijk, je kan niet zomaar leningen verstrekken aan organisaties. Je moet ook kijken als een organisatie de lening aan kan. Bijvoorbeeld, om gewoon een voorbeeld te geven, als we praten over een US-dollar lening tegen een laat me dit even heel duidelijk zeggen. Dit is geen accuraat voorbeeld van een IDB Lab lening. Me niet vastpinnen hierop. Ik gewoon voor het gemak. Just out of my head, I'm pulling some numbers. Dit is geen IDB Lab leninginformatie. Maar stel bijvoorbeeld een bedrijf wil een lening hebben van $100,000. Based on the assessments dat we doen. We doen natuurlijk risk assessments, kijken naar sector, kijken naar het projectidee zelf. Zeggen we oké, we geven een rentepercentage van 10%.
dan gaan we ook moeten kijken naar de financial statements van het bedrijf. Dit is wat we aanbieden. Ga jij als bedrijf het aan kunnen? Want de bedoeling is niet dat we het bedrijf in problemen zetten natuurlijk. En dat is dus eigenlijk wanneer we praten over absorptiecapaciteit, dat we dus daarnaar kijken en dat wordt bedoeld. Dus het bedrijf zou eigenlijk al cashflow moeten hebben dat een beetje garandeert dat ze de maandelijkse aflossing zouden kunnen dekken. Of- Yes. Ja. Maar laten Nou, we niet ook, alleen, niet alleen cashflow, maar ook eigenlijk de financial projections over een x aantal jaar. Want een start-up heeft in het begin kan geen positief cashflow. Dus het is eigenlijk een hele financiële analyse dat door onze experts wordt gedaan, waarbij we een aantal instrumenten hebben die we gebruiken om te kijken naar of het bedrijf de lening aan kan of niet. Got it. Rich. ja, maar laten we even dan de vraag stellen. IDB Lab doet niet aan leningen, right? Of We wel? doen wel aan leningen. Oh. We hebben verschillende leningsopties. In mijn portfolio op dit moment heb ik geen leningen. So, wat zou het expliciet onderscheid zijn van de lening tussen IDB Invest en IDB Lab? Als we kijken naar de corporate side. Ja, het gaat om de ticket size. IDB Invest leningen bijvoorbeeld beginnen bij, afhankelijk van de sector hoor, maar gewoon als ik laatste ticket size moet nemen, dan begint dat bij ongeveer 2,5 miljoen US$ en daarboven. IDB Lab heeft leningen vanaf eventueel $100,000. Maar ik haast me wel erbij te zeggen dat de rentetarieven, zowel bij IDB Invest als IDB Lab, vaak marktconform zijn. Waarin we verschillen met de normale commerciële bank zijn dus vaak de aflossingsvoorwaarden en de grace periods en de technische assistentie dat we bieden ook als een additionality aan de bedrijven. How about, laat even gewoon nu naar de grants hoor. Wat wordt niet gefinancierd? Dus soms heb je binnen de grants dingen die wel worden meegenomen, maar er zijn ook dingen die meestal expliciet zeggen, dit wordt niet meegenomen. Ja. We financieren geen standalone events. Met standalone event bedoel ik geen marketing event of zo. Dat financieren we niet. We financieren geen grote infrastructurele werken. Dus als je bijvoorbeeld bij ons zou langskloppen voor een lening of zeg maar een grant om gewoon een gebouw neer te zetten, dat doen we niet. Als we kijken naar grant options ook, we financieren geen overhead costs als zodanig van de klant, van de implementation partner. Dus ook bijvoorbeeld als we een akkoord hebben bereikt voor een project, om dat middels een grantfinanciering te implementeren, dan als we kijken naar het budget, gaan we geen salarissen van employees betalen. We gaan geen utility costs voor je betalen en dat soort dingen. Het geld, de middelen moeten echt gericht zijn op het project, de implementatie van het project zelf. Dus als er consultancies nodig zijn, als er logistiek daaromheen nodig is. Wat we bijvoorbeeld wel kunnen financieren is als je consultants nodig hebt om bepaalde dingen te doen voor het project.
laat me gewoon even teruggaan naar Cassava-project dat ik eerder aanhaalde. Als er bijvoorbeeld een consultant nodig is om te kijken naar kwaliteit van cassave of de beste methode om dat te telen, dan zou dat wel gefinancierd kunnen worden. Kleine infrastructurele werken, bijvoorbeeld als er een irrigatiesysteem zou moeten worden aangelegd, dan zouden we dat eventueel ook wel kunnen financieren. We naderen het einde van onze live webseries vandaag. Maar ik heb toch wat key takeaway questions. I think are almost key takeaway. De opties die vandaag zijn aangeboden, zoals project-based funding, de start-up opportunities voor prototype financiering. Met financiering ben ik heel voorzichtig met grant. De grant, om het zo te noemen. Yeah. Wat zijn de average wait time voor, om te beginnen, de project ideas, dat gedeelte, om te weten om te weten als er, weet je, dat als het interessant is voor jullie. How long does it take? Het hangt meestal van onze werkdrukte af, dat moet ik wel eerlijk toegeven. Ik ben de enige IDB Lab persoon in Suriname, dus alles gewoon komt op mijn bord. En dat moet als nieuwe projectideeën moeten gecombineerd worden met de projecten, het managen van projecten die al in executie zijn en ook nog andere werkzaamheden. Meestal probeer ik het wel heel snel te doen. Als een projectidee wordt ingediend, dat ik gewoon meestal na 2 weken al tenminste een initieel antwoord geef. Als ik dat niet kan doen, dan geef ik dat meestal ook wel aan. Van hey, it's crazy right now. Weet je, geef me even wat meer tijd. Maar meestal 2 weken, na 2 weken persoon wel of dit iets is waar we potentie in zien of niet. Ja, oké. En dan geldt het overal dan voor alles eigenlijk dan. Ook voor de start-up, voor de start-ups die zouden aankloppen. Maar Ja. ook voor de NGO's en stichtingen die zouden aankloppen. Okay. Yes. Ja. Wat ik meestal wel ook doe, is nadat er een e-mail of een projectidee is ingediend, dat ik gewoon een initieel gesprek ook heb. Omdat soms vaak dingen uit het gesprek naar voren kunnen komen die niet op papier staan geschreven. Of soms denken mensen dit is niet interessant, terwijl het voor ons juist heel interessant is. Okay. No, that's good. I have some more questions, but we have to go to the closing, right, Diego? The key message for... We zijn gestart om te zeggen, hey, we gaan vandaag luisteren naar Shreshta en luisteren wat IDB Lab aan opportunities biedt voor Suriname, wat wij vanuit Suriname met IDB Lab samen kunnen doen. En wij plaatsen dit in het kader van Innovate Sranan. What is your closing of oproep? Wat voor oproep heb je naar de kijkers die nu of later zullen intunen voor ons? Mijn oproep zou zijn, don't be afraid to innovate. Omdat mensen... Ja, don't be afraid to innovate. Dare to innovate. Omdat mensen zich vaak roepen ze voor zichzelf allerlei restricties op. En durven ze de next step niet te ondernemen. Ik gaf het al aan in eerdere gesprekken met je, Rajiv. Soms kan innovation uit de meest onverwachte hoek komen. I mean, precision farming project dat ik ook heb gehighlight. Degene die met het projectidee kwam,
Ken Dorson. Hij is een artiest. Hij doet aan paintings, beeldhouwwerken. En je zou niet denken dat hij zich zou bezig gaan houden met drones, precision farming, rijstsector, Nikeri. But it works. And he did it. Dus je hoeft geen, het belangrijkste is just there. Just name the next step. En nee heb je, ja kan je krijgen. Je hoeft geen specialist te zijn op een gebied om dat gebied te willen helpen ontwikkelen of veranderen. You just need to have the motivation and drive. Met die woorden kunnen we komen tot het eind van deze zoveelste aflevering, I lost count, van Innovate Sranan, waarbij we de opportunities voor Suriname vanuit IDB Lab hebben behandeld. En we hebben speciaalste gast Shreshta Chotelal gehad. Dankjewel Shreshta. En je boodschap Dare to Innovate nemen we zeker tot ons en ik denk ook de kijkers. Dus nogmaals onze dank en tot de volgende aflevering sowieso. En ik denk dat we moeten sluiten met die hashtag, met die QR-code, or Diego. Yes, en dat is deze QR-code. We hebben een community, Suriname Innovation Ecosystem Community. Join the community. Er wordt van alles gedeeld, niet per se alleen van Silicon Dorp, maar ook andere partijen die actief zijn in het Surinaams ecosysteem. Dus wees er onderdeel van en like the quote says, if you want to go fast, go alone. But if you want to go far, let's go together. Dat was de 5e aflevering van Innovate Sranan. Ik wens jullie een genoegelijke dag verder. Tot de next one. Thank you, Shreshta. Thank you, Diego.